Tijdens de 19e sessie van het VN-forum over bossen benadrukte Sunil Sitaldin, de Surinaamse VN-ambassadeur, de langdurige inzet van Suriname voor duurzame ontwikkeling, met name de pioniersrol in het ontwikkelen van een nationale REDD+-strategie. Sitaldin onderstreepte ook het belang van het beschermen van ecosystemen en cultureel erfgoed. Echter wees de ambassadeur op de uitdagingen van klimaatverandering, biodiversiteitsverlies en vervuiling, waarmee Suriname in de afgelopen periode te kampen kreeg. Despite our best effort, Suriname is not immune to these threats. We encounter pressure from deforestation driven by unsustainable practices. Chair, the declaration and the omnibus resolution before us today outlines a path to forward. Suriname supports these documents and recognizes their potential to unlock transformative action. We believe that action in the following areas is imperative. Increase international support. We urge developed nations and international organizations to scale up financial and technical assistance for developing countries like Suriname, enabling us to strengthen forest governance, combat illegal activities, and invest in sustainable forest-based economies. Green financing, Suriname's ambitions, climate goals and actions are constrained by our limited resources and heavy debt burden. We call for innovative financing mechanisms, debt relief and payment for ecosystem services schemes that adequately recognize and reward our contributions to global environment health. Sitaldin benadrukt het belang van samenwerking en partnerschappen om gezamenlijke doelen voor bosbehoud te bereiken. Suriname is vastbesloten om het nationaal beleid te versterken en gemeenschappen te versterken als bosbeheerders. Echter, het succes hiervan vereist wereldwijde solidariteit en gedeelde verantwoordelijkheid. Sitaldin roept daarom op tot concrete acties om een groene en rechtvaardige toekomst te garanderen en benadrukte de cruciale rol van landen zoals Suriname in de strijd tegen klimaatverandering, biodiversiteitsverlies en vervuiling.